Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Was sweet konaini ina datra usopara marigo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu eknap dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi strefi dat we kon nanga egi siki wagi komitio. Te abon van oru, you kan kara concrete 1 to 4. Dat ra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. No hoor not lo, tambri binu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan in Suriname. Corruptie kan alles stapelen zijn. Alleen maar op. Cultuur TV is signing in. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Cultuur TV Open Mic. Ik wil je altijd welkom in Zwitserland, warm, tropisch, Suriname, 17e rijkste land van de wereld in potentie. Wij zitten met mevrouw Lucinda Plet en het is de eerste keer dat we dat hebben voor de camera, dus ik ga de vraag om zich voor te stellen. Wie is Lucinda Plet? Wat mogen we weten van u? Oh, dank u wel voor de gelegenheid meegeboden. Ik ben ambtenaar. Ja. In het dagelijks leven. Ja, dus dat. En u bent een, u mag zich zorgen over Suriname onder andere. Kijk naar de situatie in het land, hoe het rijdt en zeilt. Zolang je naar de kassas van de winkel moet, dan begrijp je dat allemaal. Ja. Maar als ambtenaar krijg je vakantiegeld, dus niet zo lang terug heeft hij mogen lachen. Ja toch? Om eerlijk te zijn, ambtenaren hebben vakantiegeld gehad om het in de tank te stoppen voor de president. Want de president leeft in alle wilde. Hij rijdt met zijn escorte door Suriname. Hij loopt over de rode lopers. Hij legt geen verklaringen af voor dat geld. Waarnaar wij zoeken. Ja. Want Surinamers hebben ingeleverd. En ze hebben niet ingeleverd alleen bij hem. Ze hebben ook bij de vorige regeringen ingeleverd. Waar is dat geld, president? Als u mij vertelt dat we een lege staatskas hebben en ik je in het buitenland zie zo hoffelijk lopen over een rode loper alsof we bezig zijn met een Baitagana feest, dan begin ik te twijfelen, ja. President, heeft u zich afgevraagd hoe de Surinamer heeft gegeten de afgelopen week? Heeft u zich afgevraagd of iedereen een bed had om te slapen? Suriname heeft tegenwoordig 's avonds na 9 uur een spontane lockdown. Mensen hebben geen geld, het is vakantie.
Maar mensen kunnen hun kind niet brengen om te ontspannen. Het Surinaamse kind heeft ook recht op ontspanning. Maar als mama en papa gestrest zijn, de chef van mij gestrest is, omdat die niet meer uitkomt, we kunnen hoger op gaan. Ja. Dan begrijpt u wat er gebeurt. Het gaat niet goed in Suriname. De vakbonden hebben voor wat verlichting proberen te zorgen met die onderhandelingen. 20% verhoging en die koopkrachtversterking die bijkomt. De toekomst ziet er goed uit? Soms wil je niet persoonlijk zijn. Maar eerlijk waar, ik ga namen noemen van vakbondsleiders. En ik praat over meneer Berensteen, meneer Robbie Berensteen. Meneer Sunder, ik weet niet waar u bent hoor. Ik weet niet via welke vakbond u er bent. En ik weet niet wie op u heeft gestemd. Meneer Miskin. En u kent u persoonlijk, u weet het. En een persoonlijke case. Maar daarover gaan we het vandaag niet hebben. Maar meneer Miskin, u bent een schaamteloze man. Maar ik wilde deze vakbondsleiders met name bij zichzelf te raden gaan. Of ze bezig zijn met de arbeiders, de Surinaamse Wrokomang. Die Wrokomang die elke maand contributie betaalt. Ik praat niet over de meelopers. De contribuerende leden. Meneer Snijders, u had niet daar moeten zitten, boy. Meshing. Like uw moederbonds, maar meshing. U had niet daar moeten zitten. Maar we zeer de Wrokomang. Because if Nuno de ba usabi omen wo verdien, ayer ni verleren de loonreeks kom, dan kan bij mark sabik basamus doen na kasa na unu. Oli steeg baka. Voor wie werken we? Werken we voor jou? Dat je onderhandelingsbonus krijgt? Meneer Miskin, sa lobby money zo? Meneer Miskin, ine tak namens meer. Jine tak namens me, want in een rike. Tak alas ma descriptie yellow, tak ayu baka de waka. No, de ide tapu speer toch. Meneer Miskin, ik praat persoonlijk met jou. Ik erger me dood aan deze mensen die zich uitlenen voor vakbondsmannen. En je ziet het. De president laat zijn karakter kennen. Doordat hij deze mensen recruteert om aan de tafel te gaan zitten om over de Surinaamse ambtenaar te gaan praten. Ik schaam me diep, omdat ik u ga zeggen, CIFES is de aangewezen plaats die mensen op een adequate manier opleidt. Dan noem ik namen als Slim Revos, meneer Haverkamp, meneer Ver, meneer Jones, meneer Hoever. Het zijn mensen die geweldige colleges hebben verzorgd in deze instituten. En er zijn nog meer namen, klinkende namen, anders zijn er niet meer. Ja. Maar, niet ate broedu. En deze kerels die u daar ziet ronddwalen bij Chan. Want ik noem ze dwalers. Ze geven niet op om die stoel over te dragen aan een ander. Zij zijn altijd de aangewezen personen die het altijd beter weten. Er zijn zoveel mensen opgeleid. Kijk hoeveel kaderopleidingen er zijn gedraaid. En die mensen komen niet aan bod. Ze willen niet. Het wordt allerlei mogelijke manieren worden er bedacht om de mensen er buiten te houden. Want ze zijn het er niet mee eens. Met die laatste... Nee, tuurlijk niet. Tuurlijk niet. Even je moest aan die met nietjes en man, die kan bij markt met Europa taki jara belasting pur baka. Te jara belasting pur is. Je vrouw hangt te lenka japon dan sang je masra atap rode loper. Dat is mijn pina. If you abembung. Dat duizenden mannen abembung. Dan mi abembung. Ze gaan bij mij blijven bedelen toch. Vroeger zag je mensen bedelen om geld. Mevrouw, heeft u een 5 voor me, heeft u een 10 voor me. Tegenwoordig, mevrouw, heeft u een pak reis voor me. Ja. Maar te wan pisje lang ago dat Yusuf nog maar lang atak jong. Fawa ka na nga misrefi. Hoe doe ik? Hoe doe ik? Als u naar de winkel gaat, iemand die werkt,
ambtenaar, iemand die in de Chinese winkel staat, iemand die staat te verkopen langs de weg, iemand die onder de markt vindt, moet in staat zijn een berekening te maken, een schedule te maken over een hele periode. Dan moest met een prognose. Dat kijk, dit mag ik uitgeven, maar dit kan ik niet uitgeven. Mijn oorwamp chinsana saka. Ja. Tegenwoordig, aan paide vaste lasten, voorzien. Dat daar de vaste lasten. Nee, oh, look, dat mijn god, wat heb ik nog over om te eten? Ze weten het meestal niet. En het is heel erg pijnlijk. En je ziet die kerels, en dan leven ze hier zogenaamd sober, maar ze zijn vaker op het vliegtuig. Vaker op het vliegtuig. Ondankbaar. Alsof ze nooit hebben gegeten. Maar ze willen altijd blijven eten. Het doet pijn. Ja. En ik neem ze kwalijk. Ik wil ze niet eens geschilderd zien. Wanneer ik zie dat ze komen, haal ik mijn televisie van het station. Ik luister wel en ik lees tussen de regels door bij Staatnieuws wel. Wat er gezegd is geworden, want je hebt die informatie nodig om je te voeden. Maar heeft u al vooraf al een idee wat de uitslag zal zijn wanneer ze zo onderhandelen? Ja, toch wel. Het is een puzzel. Als je puzzel- en researchwerk doet, en dan kom je er toch wel achter. Het interesseert me niet of de vakbondsleider van de ABOP is, of hij van de VHP is, of van de NDP, of van de Percaya Luhur, zolang hij handelt in het voordeel van die ambtenaar. Zolang hij handelt in het voordeel van die Sranamang. Wanneer die Sranamang in Paramaribo naar de winkel gaat, naar de supermarkt gaat, moet hij ook in Sipaliwini naar de winkel kunnen gaan en voor datzelfde product, datzelfde bedrag betalen. Ja. Zo gaat dat. We moeten naar het gelijkheidsbeginsel. Maar men kijkt daarna niet. Hoe kan je dat decentraliseren? Hoe denken wij oplossingsgericht? Geen oplossing voor mezelf om meer te kunnen denken, om lekker te kunnen sporten met mijn familie. En al dat soort tirlantijntjes. Jij gaat op reis, mas manomandoro latour schreef. Want if de doro latour dem safado donja de rest van de week. Want dem tanken baka. Ja. Hoe dan? Kijk maar naar de buschauffeurs. Die buschauffeur moet een prijs zetten om die leerlingen na maandag naar school te brengen. Maar hoe komen ze uit? If je olie, dan hoe moeten die mannen doen? Het werkt door, hè. Ja. Het is een sneeuwbaleffect. Eén ding is leuk. Ministers rondrijden met escorten en met politieagenten die moeten zorgen voor mijn veiligheid. Een zeer dure politieopleiding. Dan zet je die mannen als een mannen van Mozart en noem maar op wat voor service en noem maar op. Bewakingsbedrijven moet je nemen. Neem bewakingsbedrijven in de arm. Zo duur. Anders zijn idioten die daar zo zitten als minister. Weet je, ik heb lang hiernaar gekeken. Soms aan een opleiding voor astma etaki. Soms heb je mensen die ver kunnen denken en goed kunnen beredeneren en goed kunnen onderbouwen waarom ze dat zeggen. Het is vaak voorgekomen dat mensen zonder een academische opleiding op posten zijn geplaatst. En ze hebben een voortreffelijke job gedaan. Ja. En ik wil bijna vijand zeggen, meneer Lecton. Den bonka man nou woe je luku samen doen. Binnen no time. Er waren anderen daar, maar die hebben niet zo kunnen excelleren. Maar meneer Lecton heeft een hele goede job gedaan. Het was een plezier om op de centrale markt te gaan wandelen. Ja. Fushi, van orde netjes. En ik heb liever 200 van dat soort mensen dan die zogenaamde, ik zeg zogenaamde, gedownload diploma mensen. Ik heb liever mensen die dan een middelbare mbo hebben, noem maar op. Ja. Om dat ding te draaien. En je gaat ook zien dat die mensen, de discussies die mensen durven aangaan, ik denk dat men toch wel meer research moet gaan doen. Om die mensen toch wel ook te gebruiken in het systeem om je rendement te halen. Want dit wat daar rondloopt bij de vakbeweging, de Serale, alle de ambtenaren naar de komen hier.
niets van ze hebben. Terwijl de ambtenaren een vertegenwoordiging hebben, in de zin van vakbonden, zien we dat het in de particuliere sector bij stichtingen niet zo goed loopt. Kijk, Kulturu TV kan niet iedereen op TV brengen, niet iedereen wenst te komen, maar daarmee goed Tori. En er is nu een geval bij een stichting, Stichting Kennedy of something. En er is een minimumuurloon. De mensen zijn tot het jaar 2022, hebben de mensen 5 keer in een week gewerkt, tot 2022. En hun salaris was eind van de maand 1100 SRD. Dat is waarmee de mensen moeten uitkomen. En wanneer ze stappen naar arbeid, is het een probleem. Wanneer de stichting wordt aangewezen om te betalen conform het minimumuurloon. Ik denk, laat me zeggen, na eigen evaluatie, ben ik toch tot de conclusie gekomen dat arbeid, vooral bij de ontslagcommissie, en een beetje moet gaan evalueren wat daar nog rondloopt. Men moet een beetje gaan bijstellen. Want ook ik ben slachtoffer geworden van rancune. Ja. En ik zat ook bij de particulieren, bij de verzekeringen. En het was niet gemakkelijk. Mijn rechtszaak loopt nog steeds. Denkt u dat als ik een vooraanstaande persoon was in de gemeenschap, dat het zo lang zou blijven, of dat het in mij ongelijk zou worden uitgesproken, dat ik nog steeds op de rol zou zijn? Ik denk het niet. Ik ben al langer dan 10 jaar bezig te procederen. Dus arbeid, wanneer men volgens de letter gaat werken, dan gaat men wel tot andere conclusies komen. Ja. Volgens de letter. Maar niet met dat achteraf gedoe. Omdat ik er iets voor terugkrijg, dan zeg ik niets. Of omdat ik beloond word, dan krijg ik niets. Of omdat misabamang, dan krijg ik niets. Begrijp je? Ja. Dus ik zou toch heel voorzichtig zijn daarmee. Met dat van de dingen, omdat je niet alle dingen kan zeggen. Ja. Arbeid moet wel gaan checken wat er daar gebeurt. De werkende klasse moet beter beschermd worden. Er zijn wetten en regels voor alles. Er is een ABBB, Algemene Beginselen van Behoorlijk Bestuur. De inrichting is er, alle dingen staan er al. Toch? Ja. We zijn onafhankelijk geworden in 1975. We hebben wetgeving. Toch aan wetten. Maar gebruiken we die dingen? Ja. Weet je, soms betrap ik mezelf ook erop dat ik niet hou van lezen. Maar wanneer je leest, kom je achter veel. Maar als je idioot daar plaatst, die houdt van lezen en houdt van macht, en macht privileert boven die wetten, dan ga je dit krijgen. Mensen leven geen wetten na. Die dingen zijn er. Die minimumuurlonen zijn bijgesteld toch? Ja. We moeten hem naleven, braden in het dwing. Dat is de straf, dat is de consequentie. Dingen zijn er. Dingen zijn er. Wanneer Van der Zand komt praten tot zijn keel droog wordt, dat hij volgens mij moe is geworden om interviews af te staan. Ja. Omdat die dingen er zijn. Maar men weigert om die wetten te gebruiken, om die wetten daadwerkelijk in te zetten. Nou, maar mijn mati daar, tapas aan jas, tapen. Tefke bij je sta je alleen. Je weet niet wat je moet doen, je staat alleen. Surinamers zijn bang om naar de rechter te rennen. Ja, maar die economische situatie. Ze zijn bang voor wanneer ze horen advocaat betalen, allemaal horen idee. Ja, nu gewoon niet pay money. Want je hebt het al moeilijk, dus je weet voor jezelf bijvoorbeeld dat je kan geen advocaat betalen of zo. Dus dat is wat zich afspeelt aan de onderste laag. Dus stichtingen, bij de particulieren ben je als het ware aan je lot overgelaten. Ja. Ja, je wordt er makkelijker uitgetrapt toch. Bij de overheid heb je die garantie nog. Als je ziet met die bari, dan toch al een procedure voor de yagi. Ja. Maar bij de particulieren, door adosje op, door yagi. Ja. Door yagi. Dat is het verschil. We horen ook gevallen van casino-medewerkers. Ja, die ja. We hebben het gehad bij Prins toch? We hebben het gehad bij Prins. Gewoon een dag komen die mensen aan het werk en de directie is er vandoor.
Zonder dat de rokomang zijn betaald geworden, jaren terug. Ja. En niemand ze kunnen nergens naartoe den torkubwe. Gewoon de mij kon onder wantran en de mij draai wantra casino, de mij mek wantra casino. Dat ik trasma in die, als je wil kan je gaan. En dat is het. Hoe beschermen we onze mensen? Nu bijvoorbeeld hebben we een ander fenomeen. Onder de callcenters. Ja. We zoeken employee. Het is goed als investeerders komen. Maar hoe ga je met mijn mensen om? Niet gado de jeugdig of niet dape. A jeugd de dape fawaka. Die jongeren zijn daar. Hoe beschermen we ze? Kijken ze naar die jongeren? Hoe bereiken ze het werk? Wat verdienen ze? Hoe zijn de arbeidsomstandigheden? Hoe gaan ze ermee om? Hoe betalen ze de mensen? Men kijkt niet ernaar. Ik zie de president gaat wandelen daar in een callcenter daar aan de ringweg. Prestapu, want president is binnen met zijn delegatie. Migado waarvoor? Je bent naar die jongeren gegaan van Suriname. Het is een bedrijf waar je op bezoek bent. Ja. Waarom moet dat dicht? Waarom moet dat dicht? Is de president wel blijven stilstaan of de mensen wel rijtjes worden behandeld? Als ze goed worden betaald? Heeft hij verslag gebracht? Is er ooit iets gekomen waar men weet van... Hey, de president is bij... Dat ding heet... Jors nog? Ja, Jors. ja. De president is bij Jors gegaan en hij heeft gekeken. Alle dingen zijn goed. De mensen werken goed. Er is research gedaan, noem maar op. En wat gaat hij nu voor ze doen? Heeft u iets gehoord? Nee. Ik heb ook niets gehoord. De president houdt zich niet bezig tussen 1 uur 's ochtends en 6 uur 's ochtends. Wat de verplaatsing is van die mensen. Jij bent president, je bent eindverantwoordelijke voor alles wat zich afspeelt op het Surinaams grondgebied. Daarvoor ben je daar. Die mensen die op je hebben gestemd, want ik heb niet op hem gestemd, omdat zijn gedrag zo van hem afdroop. Dus zo op zo iemand stem ik niet. Ja. Toch? Maar degenen die op hem hebben gestemd, hebben hem niet gestemd, hiervoor gezet voor dit gespuis. Want wat hij hier doet is gespuis. Er is te veel ruis in de gemeenschap. Aso ne draai kondre. Brada, chan, santoki ne klorenboe schreef in gwe boy. In gwe. Tenminste, wawan VP te arkisma. Maar je ne arki, te shitaki muslaibal. Ne je lonko, je lop camera, smai langa paket gisma. Dat na te ya ben boom. Atap sma mindri baka, i apsai abi. Inom duasan dati ano boom. We hebben minister Ramdin laatst gehoord. Hij heeft het aangegeven. Investeerders hebben vertrouwen nodig. Meneer Ramdin, ach, die man is een avonturier. Zijn buitenlands beleid is van 0,0. 0 of geen waarde. Eén ding heb ik gezien dat hij heeft gedaan. Hij heeft flink Indiërs hier naartoe laten komen. Want wanneer wij naar de Cambio wilden, dan kochten die Indiërs die dollars op bij de Cambio. Dan kopen ze het, dan zijn ze voor een paar dagen hier en dan zijn ze weg. Ik weet niet waar ze gaan hoor. In Zuid-Amerika. Plotseling Indiërs de bakken. Meneer Ramdin, wanneer gaat u ons komen vertellen wat die Indiërs daar doen in het SLM, het oud SLM-kantoor? Wanneer gaat u ons komen vertellen? Al die mooie dingen die we op Facebook zien met die vreemde namen. Wanneer gaat u ons komen vertellen? U heeft veel te verantwoorden hoor. Dus u moet nog niet rennen. Als u die verkiezing heeft verloren, moet u niet rennen. U moet ons eerst komen vertellen wat ze hier doen. Hoor? U moet het echt doen. Mevrouw Lucenda. Ja. Het was een heel aangenaam gesprek met u. We kunnen niet alles in één keer brengen, maar dit was echt een introductie, want ik ga u vragen om weer te komen bij ons. Om een gesprek te voeren, want u komt echt op voor de, hoe moet ik het zeggen, de werkende klas zoals we het vandaag hebben gesproken. U weet, Kulturu TV krijgt berichten, telefoontjes van personen die niet durven om op te komen, omdat de economische situatie laat het niet toe. Die mensen hebben het hard en zijn bang voor, hebben broodvrees. Ik zeg niet dat u, dat vrees is er bij ieder, maar u durft om uit te komen en te praten. Tuurlijk. Ik heb een vakbondsachtergrond, ik ken mijn rechten. Deze taki aleti, je taki. En je taki pe moest taki. Ja. Maar tenaf taki ne tak toe. Maar juru doro voor taki. No zo wordt dede in een film. Ja. En we gaan, deze regering mag het weten. Dan we jappie eruit. U
Unu ambtenaren, wij, Urokomans, ga je eruit jappen. En we gaan gebruik maken van alle omstandigheden middelen om jou eruit te jappen. Omdat je op lobby afvolk. Je op lobby unu. Je hebt geen liefde voor het Surinaamse kind. Je hebt dus dat heer Fanya. Misschien een foto van Mampa Mayor en Gramchi Migado. Een baby's van Mane orang a lobby. Je moet op lobby die ting. Je moet op lobby die kondre. No so no man chare waka wandai. Heb die ide bezig gaan schrefi. En je vergeet die schrefi. Laat wat jij doet weerslag hebben op de totale gemeenschap. In positieve zin. We hebben geen negatieve dingen nodig. Leer om het volk bij elkaar te brengen, maar breng ze niet uit elkaar. We hebben nodig die eenheidsgedachte. Dan maakt het niet uit van welke partij je bent. Maar met Biggie. Bra, de laatste moest hij dit, hè? Want no de. Anne want schrijf, ja. Kijk, dit was Cultuur TV met mevrouw Lucinda Plet. Wij bedanken u van harte dat u tijd heeft gemaakt om te praten met de kijkers. En om uw mening te geven, zo vrij als u bent om dat te geven in dit Sweetie Sernang 17e rijkste land van de wereld. Tot de volgende keer. Thank you. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Sranang, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Jackie Sophia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, Ina still meer. Dape she'sana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri Koroni, komit Saramaka, Matare Didoti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook maar blij doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, Oezrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Fukom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Se wana trase wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wana wan si a faya let die baka. Srana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa u fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Tahora lobby in Juati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat me biggest pano komita date mi gribi. Who want chins and food de chief me kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwan jaja trana man. Uno hor not lo, tambri binu srefi. Una de west trana man.
Vaderland, Suriname is je vaderland. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana.